We maken je pompoenchutney en gekruide rijst. En ik zorg ervoor dat al 6 de verschillende smaken in het gerecht zitten. Die 6 verschillende smaken zijn zoet, zuur, zout, bitter, wrang en scherp. De 6 verschillende smaken broek ik omdat de Ayurveda zegt dat als we de 6 verschillende smaken broeken in de gerechten, dat we een heel verzadigd gevoel krijgen. Ik begin met het snijden van de groentes en van de appel. En dan bak ik vervolgens de kroenen aan in kokosolie. Als die beginnen te geuren, dan doe ik de pompoen bij de kroenen. Dat mix ik dan wat terug ook wel heen. Dan doe ik daar wat water bij en dan kan het even staan te pruttelen, zodat het alvast wat geer wordt. Nou, als het ongeveer op de helft geer is, dan doe ik de appel erbij. Ik word er wel blij van. We hebben nu hier een gerecht en nou, dit is gewoon een Ayurvedische maaltijd. Een pompoen uit de regio en een appel uit de regio. Ja, ik een belangrijk onderdeel van de Ayurveda dat het eten uit de regio is, want dat is het beste voor u. In deze gerechten zitten natuurlijk ook kroenen. En de kroenen die staan echt voor het vuur. Dat zorgt ervoor dat de spijsvertering kan vlammen eigenlijk. En dat is eigenlijk ook een, als het hoe de voeding haast en hoe de Ayurveda, dan is dat gewoon een heel belangrijk onderdeel van gezondheid eigenlijk. Wat goed is, hebben we straks een heel verzadigd gevoel. Dus ik zal nog even de citroen eroverheen sprenkelen. Dan is het zuurelement echt vertegenwoordigen. Dankjewel, moeder aarde.